Ja, ze zitten inmiddels aan tafel. Stel jullie even voor. Ik ga beginnen aan deze kant. Ja. Doet hij het? Ja, hij doet het. Ja, ik ben 7-1 Jaden. Ja, bekend hier, hè? Ja, Vriend van de ja. show, absoluut. Je hoeft je ook niet te introduceren. Maar wie zit er naast je? Ik ben Luena. Hoi. Hi. Ik ben de zangeres van Silent Impact. Oké. En dan, ook een bekende? Ja, Flow Motion. Ja, we zitten hier met z'n drieën als Silent Impact. Maar ja, we hebben sowieso ook gewoon veel dingen waar we mee bezig zijn en gaan doen. Dus, Ja. Vertel eerst eens even het evenement wat binnenkort gaat plaatsvinden. Mijn evenement, release party. 13 maart. Ja, wordt leuk. Ik ga tune releasen en mijn leven zag. Mhm. En ik hou van feesten, dus ik vond het een mooi excuus om een feestje te laten plaatsvinden. Het is ook voor mijn profielwerkstuk op school. Dus daar heb ik allemaal samengevoegd. Kwam ik uit op een release party waar ik echt toffe mensen in de line-up heb mogen zetten. Zoals Missa, Nova en ja, Flomo natuurlijk. En iedereen van Silent Impact is sowieso daar. Een hele avond vol live R&B, zang, rap, normaal rap. Alles eigenlijk wat met hiphop te maken heeft. Er zijn allemaal verschillende genres die daar voorbij komen live. Nou. Heel even pauzes en zo. Dus Super, een hele super. leuke Ja, probeer er avond. ook bij te zijn, toch? Ja, Ervan, hè? wij zullen erbij zijn. Ja, ja. Dat is een motion. We hadden het er net nog even over, Afat. Nou, Ja. volgens mij 1,5 jaar geleden was Jaden ook bij onze uitzending. Maar dan zie je Klopt. eigenlijk te groeien, hoe die Ja, heeft. hij is enorm gegroeid. Ja. Ik bedoel, hij stond daar toen met zijn liedje Mama, geloof ik. Kan dat kloppen? Mama, papa, ja. Kan Ja. Ja, ook. Ja, en dan nu staat hij helemaal los te gaan. Ja. Ja, super Dus, man. Even kijken, Dasani, weet jij nog wanneer je de allereerste rap schreef? de eerste rap die ik Ja. heb geschreven, dat is toen ik 15 was. Oké. En het ging niet over iets heel dieps of zo. Het was echt gewoon onzin wat ik schreef, weet je wel. Zoals je die mainstream Amerikaanse rap van 2012 of zo. Dat was eigenlijk vooral gewoon bitches en money en gewoon onzin. Dus daar ben ik mee begonnen. Ja. En op een gegeven moment had ik een liedje gedropt, genaamd... hoe heette die nu? Ja, maakt in ieder geval niet uit. Maar weet jij die allereerste nog uit je hoofd? Nee. Oh, nee, daar nee, gaan we. nee, dat Daar is- gaan we. daar heb ik- daar- echt nee, niet te helaas. doen, hè. Helaas. Nee. En wie was de eerste die jouw rap hoorde? Jaden? Mijn rap. Ja. De eerste die mijn rap hoorde. Ik ga eerlijk zijn, ik heb het de eerste 2 jaar, denk ik, heb ik het echt stilgehouden. Want ik was eigenlijk bang eigenlijk dat mensen een bepaalde sterke mening hadden over mij daarna. Oh. Dat heb ik heel snel losgelaten. Mhm. En nu heb ik daar echt gewoon de grootste scheid aan. Maar ik denk oprecht dat Mam de eerste is die iets heeft gehoord. Dus, En wanneer wisten jullie dat, ja, ik vraag het even in het algemeen, jullie twee, dat rappen meer dan een hobby was? dat wist ik meteen. Ja? De eerste dag dat ik het deed, wist ik van, als ik hierin blijf groeien, dan kan ik wel gewoon iets bereiken. Mhm. En weet je, rap en streams pakken en optredens is een klein stuk ervan. Want we hebben nu samen een initiatief genomen om Silent Impact op te richten. En mensen denken dan een soort label, maar dat is het ook niet helemaal, want we organiseren samen dingen. We hebben ook een collectief, we hebben cameramannen, we hebben gitaristen die er waarschijnlijk bij... Ja, het is zo groot eigenlijk, wat Dansers Silent Impact... ertussen. Dansers, ja. Het is zo groot iets. En we zijn gewoon met allemaal kleine dingen bezig, wat wel met rap te maken heeft en muziek te maken heeft. Maar er zit zoveel omheen waar we ook gewoon van mee kunnen snoepen. Wauw. Lekker bezig. Ja, heel goed bezig. Mooi gezegd ook, man. Ja. Luena, hoe ben jij bij hun terechtgekomen? Ik was aan het afspreken met een vriendin, Gwen, die wat ook in Silent Impact zit. Zij schrijft liedjes en ze wist al heel lang dat ik zing. En we zijn op haar kamer eigenlijk begonnen met een keyboard. Ik heb haar teksten erbij gepakt en toen zijn we een liedje gaan maken. En uiteindelijk heeft Gwen contact gekregen met Dasani. Dasani produceert. Mhm. Dus toen zijn we in december, eigenlijk helemaal niet zo heel lang geleden, zijn we bij elkaar gaan zitten. En zijn we meteen een studio ingedoken. Hebben het liedje opgenomen en sindsdien iedere dag contact gehad. En zijn we echt een groep geworden. Ja, wordt goed. Ja. Want kun jij je eerste optreden nog herinneren? Ja. Hoe was dat? Hoe was dat? Ik vond dat zo eng. Ik had nog nooit bij mensen überhaupt gezongen. Dus om dat meteen voor een kleine groep met mensen te doen die ik niet kende, vond ik eng. Heel eng. Mhm. Echt heel eng. Maar ik was gelukkig niet alleen. Mhm. Dat hielp wel heel En je hebt erg. het goed gedaan.
Die heeft haar naam gemaakt, toch? Lief. Sani, wat heeft jou het meest gestimuleerd om door te gaan? Ja, de mensen met wie ik het doe. Dat is echt, het begon voor mij vooral solo, werd ik uitgenodigd voor, oh ja, kom eens de studio in. Volgens mij, omdat ik rapte vroeger altijd Eminem. In groep 8 kon ik Rap God al uit mijn hoofd. Die ging ik dat optreden voor de klas. Guus was erbij. Dus hij zegt van ja, kom een keertje naar de studio. En toen is dat iets geworden. En toen, jaren later pas, besefte ik me van oké, hier kan ik echt iets mee gaan doen, zeg maar. Maar dat is vooral gekomen toen ik weer met Guus samen ging zitten. En dat ik merkte dat er echt wel talent was. En dat ik vanuit daar, zeg maar, als ik met de goede mensen zit, veel meer naar boven kan halen. Ja. Dus, Guus komt straks ook nog aan tafel. Hè? Ja, Dus daar hebben we ook nog een zeker. aantal vragen voor. Ja, de volgende. Dus als ik het eigenlijk een beetje goed begrijp, zijn jullie meer dan vrienden. Eigenlijk een muziekfamilie. Ja. Eigenlijk wat is, we zijn gestart inderdaad met vaak, we kenden elkaar, maar ik kende bijvoorbeeld Luena en Gwen helemaal niet. Maar ik kom dan gewoon toch uit interesse van, wat zijn ze aan het doen, kom ik daar naartoe. En dat hebben gewoon meerdere gedaan. En ja, eigenlijk zijn we heel snel redelijk hecht geworden. En zijn we echt een groep, werken veel samen ook aan tunes. Maar ook eigenlijk met optredens. Als wij proberen gewoon, als Flomo tegen ons zou zeggen van, ik heb in Weert een optreden, kom eens supporten. Probeert iedereen daar ook bij te zijn. Dus eigenlijk zijn we gewoon meer dan alleen vrienden. We zijn ook gewoon support, we zijn steun voor elkaar. We willen ook niet concurreren met elkaar, we willen elkaar beter maken. Als ik zie van, daar kunnen we optreden, dan zorg ik dat ons heel Silent Impact daar is ingeschreven. Zodat we allemaal iets kunnen laten zien. En dat is eigenlijk waar we voor staan. Dat stralen jullie ook wel uit als jullie optreden. Dat is Absoluut. oprecht zo. We hebben gewoon een sterke chemistry, hoe noem je dat? We hebben gewoon, ja, chemistry. Ja. dat hebben we gewoon vanaf day one eigenlijk al. We gewoon heel random eigenlijk en opeens zijn we dit. En nu is het heel serieus, weet je. Wat merk je alsnog leuk. dat het ook in de regio leeft? Naast jullie? Ja, eigenlijk wel. Ja. Weet je, ik ga carnaval vieren. Dat is echt te grappig voor woorden eigenlijk. Ik ga carnaval vieren. En dan komen een paar dronken aan. En die herkennen mij dan van TikTok, van Spotify iets. En dan is het echt meteen van, hé, waar is Flomo, waar is Flomo? En dat is gewoon leuk. Foto's gemaakt ook. Toen bij jou met Grudge of... Grudge, ja. Daar ook. Kinderen allemaal op de foto met jou. Een foto met mij, weet je. Is leuk, maar Silent Impact leeft hier, zeg maar. Het is upcoming. We zijn een underdog, daar kunnen we gewoon niet omheen. Maar wat wij nu al doen, heeft zoveel impact voor de hogere dingen. En daarom heet het ook Silent Impact. Daar komt de naam eigenlijk vandaan. Want we doen zoveel dat zoveel impact heeft. Alleen nog niet alles wordt gezien. Maar daar gaan we verandering in brengen met alle releases dat er nu aankomen. Luisteren jullie ook hip-hop? Alleen maar. Alleen maar. Ja? Maar wat is het verschil tussen rap en hip-hop? Hip-hop is breder dan alleen rap. Dus hip-hop heb je eigenlijk, kan je bijvoorbeeld R&B, rap, jazz gemixt met rap, dat noem je dan ook hip-hop, of jazz gemixt met R&B, of eigenlijk is R&B een hele grote blend. Is hip-hop een hele grote blend van allemaal verschillende subculturen, zeg maar. Ja, luisteren jullie ook naar de oude platen? Vaak De wel. beginperiode, ja? Ja. En Luena, wat voor muziek luisteren jouw ouders? Mijn ouders. Mijn moeder is groot Elvis Presley fan. Ja? We hebben ook thuis allemaal platen. Ja. En doet je moeder ook zingen? Heb je dat Mijn van je hele moeder? familie zingt. Oh, echt? Mijn opa speelde vroeger in een band. Daar Oh. heb ik een gitaar van gekregen. Mijn Hoe heet die eerste band? Gitaar. Oh, Weet je niet, nee. moet ik Niet aan erg. hem vragen? Dat weet ik niet. Nee, mijn hele familie is heel muzikaal. Ja. Mijn zus en ik maken ook al jaren samen muziek. Eigenlijk al vanaf dat we kunnen praten, zingen we samen. Ja. En ook een instrument dat je bespeelt? Of? Ik speel gitaar en piano. Oh, wauw. Ik ben ukulele aan het leren. Oh, Ja. nice. Hey, kom een keer maar langs met je zus. Oh, ja, is goed. Ja, dat zou te leuk zijn. Ja, precies. Jaden, over wat schrijf jij precies? Heb je thema's of gaat het gewoon Ja, ik hoe zeg het komt? je eerlijk, als ik een beat hoor, dan wat ik op dat moment voel, of denk van, oké, hier ga ik het over hebben, dat schrijf ik. Maar ik ben eigenlijk, al zeg ik het zelf, een redelijk snelle schrijver.
Zeker wel. Want kijk, als Gusu een beat ready heeft staan en ik hoor het en ik voel het en ik voel die vibe op dat moment, dan schrijf ik en vaak heb ik geen onderwerp nodig en dan kom ik gewoon tot iets. Mhm. Het is niet echt dat ik persoonlijk een onderwerp kies om over te schrijven. Ik voel altijd wat ik voel en dan schrijf ik. Ja. Wat ik heel bijzonder vond, is dat jullie samen een kerstplaat hebben gemaakt, hè? Ja. Hoe is dat nog gegaan? Ja, was wel leuk. We hebben er nog een videoclip voor gemaakt. Ja, ik zag En, het, ja. Maar in principe, toen we die kerstplaat begonnen met maken, het begon gewoon als een grap. Zeg. Ja, Het was ja. echt, hij stuurt me dat door en ik zie het en ik denk van, oh, daar kan ik wel iets mee. Dus hij stuurt me dat door, die open stukjes voor mij. Die ik gelijk in de achtertuin ga zitten, ga schrijven, zingen, uitproberen. Komt mijn stiefpa naar binnen gelopen, is oh, even stil. Waarom, weet ik ook niet. Maar, ja, oké. Gelijk naar de kelder en gelijk super hard opnemen. Heel, al het geluid aangooien en blasten. Ja, en eigenlijk wou ik hem niet releasen. Flome was ervan overtuigd, we moeten hem releasen. En ik zei eigenlijk nee, gaan we niet doen. Want ik wou eigenlijk eerst solo releasen. Uiteindelijk heb ik het toch gedaan, want opeens vroegen mensen oprecht gewoon van, breng die uit. Gewoon privé. Ik denk, ja, weet je. Mhm. Dan oké, als we nu al iets kunnen geven wat de mensen willen, is dat een prima start, ook voor mij. Dus wat hadden we, uiteindelijk hebben we hem op 14 december of zo hadden we hem uitgebracht. Ja, zoiets. Ja. Ja, 14 En december. we hadden 2 dagen van tevoren besloten dat hij erop kwam. Ja. Ja, Ja. zoiets. Snel clipjes maken Ja. en zo. Snel naar Maasje Ja. geweest nog. Ja, Ja. man. Was leuk. Ik had het jou vorig jaar ook al gevraagd, maar dan ga ik het je nog een keer vragen, of jullie beiden. Welke plek kunnen jullie de beste teksten bedenken? De wc. Serieus, de wc. Ja, welke het beste schrijf? Ik heb echt geen idee. Misschien als ik gewoon veel te moe in mijn bed lig. Misschien oprecht schrijf ik dan juist de beste teksten. En volgens mij had je het vorig jaar ook over een kledingkast, kan ik me herinneren. Iets in die richting. Kledingkast. Oh. Jullie hadden een liedje opgenomen op de camping in een kledingkast. Ik weet het niet meer precies zeker, maar Nu weet ik het ook niet Nee, meer. nee. Ik heb geen idee meer. ondertussen zoveel liedjes geschreven. Ja, dat is oprecht waar. Dat is echt niet goed eigenlijk, hoeveel we maken. We moeten eens leren dingen fully afmaken. Ja. Wat is belangrijker, de flow of de inhoud? Hand in hand. Ja, Ja. het moet samen. Je kan wel een hele vette flow hebben, maar als je vervolgens over de domste dingen praat, Ja. kan het of grappig zijn of juist helemaal niet. Maar je kan ook Mhm. een heel goede inhoud hebben, maar pak je echt gewoon een flow wat er niet bij past, dan gaan je woorden ook niet binnenkomen bij de mensen. Mhm. Ja. Dus het is echt Mhm. puzzelen wat je wilt. En eerst duurt dat wat langer en nu gaat het allemaal wat sneller. Dat is Mhm. gewoon een leerproces waar je doorheen Het gaat. is echt Ja. oefenen. En op een gegeven moment, als je dan dat zal je echt wel merken, als je die blend kan maken van flow en van inhoud, dan krijg je zoveel meer impact. De delivery, als je die goed hebt, komt het gewoon veel beter over. Mhm. En dat is de kunst om daarmee te blijven spelen. Want ja, je kan niet hetzelfde de hele tijd blijven doen. Ja. Nou. Dus, Luina, doe jij ook schrijven? Teksten? Nee. Niet? Nee. Nee, Ehm, dat lukt me niet. maar ik vraag me dan af, hoe werken jullie dan samen? Als jullie samen in de studio zijn, bedenk je al van tevoren, heb je Luina in je hoofd en dan ga je zeggen, denk je van, soms. dit gaat Soms zij wel, ja. zingen. Soms. Hoe gaat dat precies? We hebben nou pas een liedje gemaakt, of daar heb ik nog niet aan meegewerkt, maar hun zaten in de studio Oh ja? en toen was er een beat en daar had ik al een idee voor, maar ik was van ja, dat ga ik niet nu opnemen, ik hoor Luena dat zingen. En even later, echt gewoon Oh een ja. week of 4 later, krijg ik ineens een berichtje van ting, nieuw liedje. Ik luister, zie ik dat Luena erop staat met dat wat ik had gezegd. Dus ja, dat vind ik wel vet. Ja. Meestal is het zo dat de tekst eigenlijk al klaar staat door hun, omdat hun allemaal schrijven. Mhm. En dan zeggen ze tegen mij van, hier is de tekst, wat hoor je bij dit liedje, wat hoor je bij deze melodie? Ja, ja. En zo bepaal ik dan. Mannen, hebben jullie een vast schrijfstructuur? Nee, Niet? nee, Zeker niet. nee. Waarom niet? Is niet handig, Nee? vind ik persoonlijk. Je hebt sommige momenten waarop je echt inspiratie hebt en sommige momenten gewoon helemaal niet. Dus ik ben sowieso niet heel gestructureerd van persoon zijnde. Dus op het moment dat ik me aan een vast schema probeer te houden, dan gaat het juist averechts weg. Mhm. En dan loop ik juist vast, omdat ik
niet op dat moment erin zit, terwijl ik wel gepland had om te gaan schrijven. Zeg. Ja. Maar stel dat er wat woorden of teksten naar boven komen. Heb je dan bijvoorbeeld op je telefoon of iets anders waar je het dan noteert? Ja, wat ik soms heb, dan heb ik een idee voor een beat of voor een vocal of zo. En dan doe ik eventjes op mijn telefoon opnemen. Mhm. En als het dan alleen lyrics is wat in me opkomt, dan schrijf ik het even snel op, zodat ik daar later op verder kan borduren. Ja. Of ik raak Snel zo op de afgeleid toilet. dat ik gewoon doorschrijf. Mhm. Snel op de toilet. Ja. Doe dat dan. Ja, ook. Ja. En Dan komen de beste ideeën. Ja, ik, eigenlijk heb, wel. ik heb het onder de douche. Dus, Ja. maar ja, ik ben geen rapper helaas. But I'm not a rapper. Luisteren jullie meer naar Nederlandse rappers of naar Amerikaans? Ja, jij denk ik volgens mij meer Amerikaans. Amerikaans. Nederlands. Ja? Ja. Ik Nederlands. Ik luister heel veel muziek wel. Heel veel verschillende ook. Maar als ik rap ga luisteren, gaat mijn voorkeur sowieso altijd uit naar Nederlandse rap. Maar dat is ook die... ik ben niet sterk in het luisteren naar Engels. Mhm. En ik luister ook heel veel naar hun woordenschat en zo. Dus dan vind ik Nederlands eigenlijk vetter om te luisteren, omdat ik gewoon veel meer begrijp. En in het Amerikaanse Engels heb ik daar gewoon veel meer moeite mee. Dan moet ik echt gaan zitten om te luisteren. Niet dat ik gewoon helemaal geen van dat luister, want ik luister ook gewoon mijn artiesten van die landen. Maar het liefst Nederlands, ja. En welke artiesten inspireren jullie het meeste? Esco. Esco? Kendrick Lamar. Oeh, Ja. Ja. sterk. Ja, toch. En jij, Louena? Hoeft geen rap te zijn, nou kan ook wel anders zijn. Ik hou van Eminem. Ja? Mhm. En ik luister ook heel veel Lil Peep. Dat wordt een beetje bij de Oh, Lil emo, Peep, hoor emo dit. rap. Ja, maar dan gaan we XXX er ook in zetten. Ja, Ja, 100%. Triple X, hoort dit. En Wat? Trippy. Maar doe jij wel eens rappen? Heb je dat eens geprobeerd? Ja, als hun een rap hebben geschreven waar ik heel goed op ga, dan zing Ja. ik die wel mee, ja. Ja, lijkt me wel eens leuk om te horen inderdaad. Leven zo. Jaden, hoe persoonlijk durf jij te worden in je teksten? Heel persoonlijk. Maar je moet gewoon oppassen. Ga je te diep, dan gaan mensen het niet meer begrijpen. Mhm. Omdat het veel meer bij jou ligt dan bij andere mensen. Je moet het eigenlijk heel globaal houden, zodat andere mensen kunnen vergelijken en zichzelf kunnen herkennen in wat jij zegt. Als jij te diep gaat, dan gaan mensen het niet meer begrijpen, omdat dat is wat jij voelt. Hun voelen dat niet. Ja, want wat is het kwetsbaarste wat jij ooit geschreven hebt? Ik denk dat ik het kwetsbaarste wat ik heb geschreven is Broodje Dinosaurus. Dat is een tune, is fragmenten van mijn opa die overleden is. En daar heb ik natuurlijk tekst voor geschreven hoe ik er nu in sta, hoe ik naar hem kijk, hoop dat hij mijn successen ziet. En er zitten gewoon fragmentjes tussen van dat hij tegen mij is aan het praten toen ik nog echt, 2 was of zo. Ja. En ja, hij zegt op een gegeven moment, is een broodje dinosaurus. En ja, daardoor heb ik een broodje dinosaurus genoemd. En dan heb ik Forever. En dat is eigenlijk een tune voor Maddie, ook een overleden vriendin van mij. En mijn opa. Mhm. En dat heb ik samengevoegd. En vrienden die vast hebben gezeten voor eigenlijk domme redenen. En ja, dat raakte mij gewoon op die momenten. En dat zijn eigenlijk de gevoelige tunes waar ik eigenlijk echt heel diep ben gegaan. Mhm. Ja. Sani, in welk voetprogramma zou jij willen staan? Voor Nederlandse Ja, artiesten? nee, maakt niet uit. Überhaupt J. Cole. Dat lijkt me echt heel erg vet. Voor J.I.D. Hobson. Hoewel denk ik niet dat hij nog gaat reizen. Ja, Kendrick? Kendrick 100%. ik dacht die is al de top pick, dus ja, Kendrick 100%. Maar dan kan ik die energie wel brengen. Dat Ja. moet wel lukken. Dan kom ik ook als achtergronddanseres. Oh ja, Dus gewoon free gewoon ticket. aansluiten. Ja. Ik had echt verwacht dat je ging zeggen, ik ben een main-programma. En dat had Ja. ik echt 100% gezegd. Dat was wel Dat sowieso, hè? Maar voor bekende Ja. artiesten zou je toch graag een voorprogramma willen spelen, toch? Ja. Ja, 100%. Zijn jullie perfectionistisch? Ja, Per se. Ja, Louis? ja, zeker. Ja, waar uitzicht dat in? Nou, ik kan echt misschien 20 keer over 1 zin opnemen doen. Makkelijk. Ik ben eigenlijk in alles heel perfectionistisch. Ook buiten muziek om. Ik wil gewoon alles heel graag heel goed doen. Daar heb ik ook wel echt een tijdje mee gestruggeld. Maar ik ben aan het leren om het los te laten. Want niet alles hoeft perfect te zijn. Mhm. Niet alles hoeft in het straatje te passen. Want dat wordt ook gewoon saai, eigenlijk. Ja. Absoluut. Even kijken, we gaan even over rap in Sittard-Geleen hebben. Vind je dat er genoeg podium is voor rap in deze regio? Nee, Jaden? nee, zeker niet. Vertel. Je moet best wel eigenlijk,
als je echt puur op muziek bent en dan echt hip-hop. Hip-hop wordt snel geassocieerd met er zijn boys die luisteren muziek en die zijn weggesmoken of zo. Soms is dat ook zo. En vaak zeggen mensen dan van dat willen wij niet. Want 1, wij maken geen winst erop. En 2, dat hoeven wij niet hier te hebben allemaal. Dat is eigenlijk best wel zonde, want er zijn ook jongens zoals ons. Wij hoeven niet overal zeg maar een tune en wegwezen. Wij kunnen echt gewoon daar blijven. Wij zorgen dat wij zelf publiek meenemen. Maar dat wordt niet meer gedaan. Je moet nu echt via gaan. Via tekstverslaven, de gouden zinnen. Dan kun je open mics gaan pakken en dan kun je ontdekt worden eventueel. Maar dat is echt een lange weg wat je loopt. Ja. En ik vind dat eigenlijk voor de jeugd, die gewoon soms niet eens het geld hebben om überhaupt naar die steden te gaan waar dat meer is, moeten eigenlijk gewoon sowieso hier podium krijgen om zich gewoon te laten zien. Ja. Mhm. Nou, ik heb nieuws voor je. Wij zijn bezig samen Ja, met, had ik gehoord. met Waterslijt. Klankkracht gaat het heten. oké, Vanuit het kerkje in Waterslijt proberen we daar dadelijk 1 keer in de maand op zaterdagavond jeugd zoals jullie een podium te bieden. Dus daar zijn, daar zijn we nog steeds mee bezig en het gaat er ook komen. Oké, Zeker. heel Wauw. vet. Heel vet. Dasani, ja, wat zou je dan precies willen? Ja, naast dat wat ik dan aangaf, maar wat zou je nog meer willen dan in de regio? Voor de regio. Ik zou willen dat de mensen sowieso podia hebben om zichzelf te kunnen laten horen, maar ook weten dat het mogelijk is. Mhm. Want er zijn heel veel mensen die denken, die hebben wel die dromen en die aspiraties, maar ja, Geleen, Sittard wordt een beetje gezien als zo'n gat, zeg maar. Heel Zuid-Limburg eigenlijk wordt gezien als een gat, zo overschaduwd door Randstad. Dat ik op een gegeven moment echt dacht van misschien moet ik gewoon gaan verhuizen naar de Randstad om daar te kijken wat ik kan gaan doen. En op een gegeven moment merkte ik van oké, er zijn hier wel mogelijkheden. En ik wil dus ook de jongere generatie, de mensen die dat graag willen doen, wil ik daar ook laten weten van hey, jullie kunnen dit ook doen. Er is gewoon markt en wij gaan zorgen dat die markt uitgebreid gaat. Juist. Ik heb een visie voor ogen, die neemt niemand mij af. Ik ben voor money geboren, het is een boek zonder kaf. Ik kom nog lopen naar de studio, opstaan of op 1 oor, is voor mij geen dubio. We dromen nog over later, proosten om te vieren, drinken nu nog wat water. Wat ik je kan vertellen is dat ze gelijk hadden toen ze zeiden ja de scene blijkt gevaarlijk. Dit is 7-1, net als in de game, ogen zijn op mij gericht. Gebeurt wel in 1 keer, man ik voel me duizelig. We doen het voor de fam, we doen het niet voor niks. Rennen tot we niet meer kunnen, daarom essen kicks. Ik schaam een keer weer een beetje. Lef hebben en een ballen van staal. Ha. Doe mij maar een theetje. We praten meer dan monetaal. Ze wil me bellen, maar het gaat niet, no. Oh, ben gemeen en ik sla het af. Ze wil me bellen, maar ik ben op dood. Oh, dat is wat ik in mijn leven zag. Ze wil me bellen, maar het gaat niet, no. Oh, ben gemeen en ik sla het af. Ze wil me bellen, maar ik ben op dood. Oh, dat is wat ik in mijn leven zag. Yeah, Leven zag. ay, 7-1. Leuke praatjes maar daadjes, leuke lijst maar wat gaatjes. Wat gesprek moet dat staat je, hou je mond en ik laat je. Ha. Dat is wat ik in mijn leven zag, hoofdborstpijn voor mijn neef en mijn klein. Ja, de shine met de schijn. Wie komt er aan je zijde als het fucked op gaat? Wie komt er aan je zijde als je daaronder staat? Ik weet het niet, en het boeit me niet eens. Jullie zetten het recht, money is terecht. Ik ben fully comfort als ik kom in de game. 7-1 is mijn name. Ja, we praten over tonnen, maar je hebt er geen één. Focus niet meer op een why, focus eerder op de price. We praten meer dan money Ze taal. wil me bellen, maar het gaat niet, no. Oh, ben gemeen en ik sla het af. Ze wil me bellen, maar ik ben op dood. Oh, dat is wat ik in mijn leven zag. Ze wil me bellen, maar het gaat niet, no. Oh, ben gemeen en ik sla het af. Ze wil me bellen, maar ik ben op dood. Oh, dat is wat ik in mijn leven zag. In mijn leven zag, 13 maart. 14 maart wordt die release, 13 maart release party. Kom me checken. En we hebben weer een nieuw gast aan tafel, waaronder Goesoe. Yes. Jij bent producent? Yes, ik ben de producent van Silent Impact inderdaad. Oké, en tegenover jou zit Roy van Ekelen, Hoi. de nieuwe stadsdichter. Ja, dankjewel. Ja. Roy, je bent al eens eerder bij Klets kan Kleus, dat was nog op de oude locatie, hè? Klopt, ja. Maar hoe ben je stadsdichter geworden? Hoe is dat gegaan? Ja, heel raar. Ze belden me gewoon op en of ik dit wilde doen. Ja. En, het was een hele eer. En toen hebben we gepraat met een paar mensen en uiteindelijk is het dus geworden. Ja. Ja. Je bent de opvolger van Drik, hè? Opvolger van Drik. Drik Heffels. Had hij nog tips voor je?
Nee, ik kende hem dus van tevoren niet. Dus we kwamen elkaar daar in een meeting tegen. En een hele fijne, aardige, open guy. Ja. En toen ben ik ook pas de eerste keer op tekst verslaafd geweest bij de overdracht eigenlijk. Ja, oké. En ik was wel erg onder de indruk van hoe hij dat daar voor elkaar heeft. Ja, kun je eens uitleggen, wat is precies tekstverslaafd? Ja, dat weet ik. Ik ben pas ook 1 keer geweest. Oké, weet jij dat, Jaden, misschien? Ja. Tekstverslaafd is eigenlijk een plek voor mensen die hun gedichten of poëzie iets met taalkunst willen laten horen. Het is eigenlijk een open mic. Je hebt van tevoren een line-up staan. Daar kun je voor opgeven, dan word je eruit gehaald. En dan heb je vaak 6 mensen die in de line-up staan, ieder 5 minuten spreektijd. Maar dat kan ook rap zijn, dat kan gewoon muziek zijn, dat kan poëzie, alles wat met taalkunst te maken heeft. Dan is er pauze, heb je grabbelton. Kun je gewoon je naam in een mandje gooien. Dan leuk. wordt het gewoon oprecht gegrabbeld en wordt je getrokken. Ja, dan mag je daar komen performen 5 minuten. Ja, ik denk dat ik nu al de edities van Weert, Roermond en Sittard ben ik tot nu toe, denk ik, sinds een jaar al er naartoe geweest. Misschien wel 2 jaar zelfs. Ja. Het is wel echt leuk daar altijd. Ja. Leuke sfeer ook. Oké, mooi. Roy, wat betekent het om stadsdichter te zijn? Allereerst gewoon een enorme eer. Ik woon heel mijn leven al hier en ben bezig met rap al een tijdje. Ook een tijdje gestopt, maar we zijn weer bezig. En zodoende Staal en Sittard en veel van onze liedjes zeggen we ook gewoon Sittardse termen en dialect en zo, weet je. Ja. Zodoende is de tipgever naar mij toe gekomen van jij rapt alleen maar over Sittard. Dus eigenlijk is het gewoon heel logisch dat jij voorgedragen zou worden. En ik zeg, ja, geef mijn nummer maar. En zodoende, en eens werd ik teruggebeld. En zodoende, ja. Het was voor mij ook gewoon een verrassing. Eigenlijk. Ja, dat is ik leuk. ga het niet mooier maken dan dit is. Nee. Ja, ik vind het gewoon heel tof. Ja. Jij doet al een tijdje, hè? Rappen en hip-hop, hè? Ik heb vanuit, toen ik denk zo oud was als deze jongens hier, hebben we hip-hop café gedaan. In de Phoenix was het toen nog, dat nu vol is, zeg maar. En daar hebben we ook feestjes georganiseerd. Als ik de jongens hoor praten, dan zie ik gewoon... Ja, ik wou net zeggen, wat vind je van die jonge honden hier? Ik vind dat echt heel tof. Ja. Ik meen ik serieus, ik krijg daar hele goede energie van. Ja. De gedrevenheid en de wil om dit te doen, dat is precies wat ik herken, zeg maar. Dus zo was jij ook een beetje dan? Zeker, in ja, zeker. En we hebben dus de mogelijkheid gehad vroeger in de Phoenix om daar, het was een zaterdagmiddag, mochten we een hip-hopcafé doen. Ja. En uiteindelijk is dat dan uitgegroeid in een soort van dingetje dat we 1 keer in de 2 maanden een avondvullend programma konden doen. En dan gewoon ook mensen konden boeken. En wat hebben we gehad? We hebben Extins gehad, Spookrijders, Brainpower, Storm en Speedy. Dat zijn grootheden in de breakdance-wereld. E-Life, Postman. Alle grote namen die wij tof vonden. Daar hadden we gewoon een vinger in de pap om dat in de Phoenix dan te boeken. En dan deden we zelf de randdingen, weet je, de graffitis en zo. Onze mensen, wij deden zelf de voorprogramma's. En dat was gewoon heel tof. Ja. Maar daarna is dat een tijd niet meer geweest, hè? Nou ja, daarna is het gestopt omdat iedereen ook gewoon kinderen krijgt en erachter komt. Weet je, nu is hip-hop echt een groot ding. En als je de centjes mee zou willen verdienen, dan kan dat. En in onze tijd was hip-hop een ondergeschoven kindje. En al helemaal als je dan Nederlands rapte, dat was niet cool genoeg of zo. En wij deden juist dat. En als je dan nog een keer uit Limburg kwam, dan stond je al met 3-0 achter. Dus nu is een betere tijd. Ik wou het zeggen, maar dat is wel veranderd nu, hè? Absoluut. Ik denk dat de sterren nu zo goed staan. En met de energie van deze jongens, en dan zitten we in een goede plek op dit moment. Ja. En ook de mensen uit mijn wereldje die nog steeds bezig zijn, zeg maar, er wordt nu naar Limburg gekeken op een manier dat er nog niet naar Limburg gekeken werd. Ja. En dat is echt waar. Ja. Nou, dat is super. Ja. Ben ik een beetje benieuwd, omdat we een beetje de oude garde zijn. Welke Nederlandse artiest van vroeger vind jij het beste? Jij wil u zeggen, hè? Ja, ik wil u zeggen. Dat is omdat ik grijs ben, hè? Mijn grote voorbeeld, denk ik, is wel... degene die ik hoorde en toen dacht ik, dit wil ik ook, dat is wel Extins. Extins is mijn... Wat had je ook een liedje?
Viervoeters, Spraakwater. Oh ja, Spraakwater, ja. Dus hij deed gewoon dus rap op de manier zoals wij dat tof vonden. Textueel was het heel goed. En dat was ook nog hitgevoelig. En toen dacht je van, ja, maar het kan dus toch. En op een gegeven moment kwam er een track uit die heette Zoete Inval en Zoute Uitval. En Zoete Inval was een collabo-track met Murtha Manuscript en Skate the Great en Brainpower stond er toen op. En het was een clip, net zoals de Playback Show, weet ik nog. En we dachten van, wow, dat is de shit. En toen kwam er een andere track uit met Postman in het Nederlands. Uniek in het Nederlands, dat was nog niet gebeurd. En toen waren we klaar, toen wouden we alleen nog maar dat. Toen wouden we dat. Ik in ieder geval, ik wou alleen nog maar dat. Goed zo, hoe word je producer? Hoe word je producer? Even studio downloaden en beginnen, man. Ja? Ja. Uiteindelijk baat het gewoon heel veel oefening. Er zit heel veel tijd in. En uiteindelijk ga je wat dingen maken waar je wel tevreden over bent. En dat stuur je weer naar andere mensen toe. En dan hoop je tot hun het ook vet vinden en tot het wat wordt. Ja. Dat ze met je willen samenwerken. Ja, we gaan een telefoon af hoor ik. Ja, sorry. Maar jij moet natuurlijk wel ook alle installaties hebben, alle mixers. Ja, ik heb thuis inderdaad best wel wat dingetjes geïnvesteerd, zodat ik wel alles heb om te beginnen inderdaad. Je kan dat of cracken, zodat het gratis is, maar ik heb uiteindelijk wel alles gekocht. En uiteindelijk is het, zoals ik al zei, gewoon doen. Want je kan zoveel dingen maken, ook zoveel verschillende genres. En dat is uiteindelijk, waar leg jij je focus? En daar ga je beginnen. Ja, en hoe zijn deze mannen bij jou terechtgekomen? Ja, ik ken de Sani al vanaf groep 4. Ook al? Flow Motion, dus Dus eigenlijk ben ik door hem ook een beetje wel daarmee begonnen. Hij deed al rappen, toen dacht ik van ik vind dat wel vet. Maar rappen was niet echt voor mij weggelegd. Toen dacht ik van hoe kan ik toch iets met muziek doen, want dat vind ik wel leuk. Toen dacht ik van wat zou ik gaan produceren? En dan ben ik gewoon wat gaan uitzoeken hoe dat nou precies werkte, wat je daarvoor nodig had. En toen ben ik begonnen. De eerste jaren is niet heel veel uitgekomen wat nou echt ook uit is gebracht. En de laatste tijd gaat het alleen maar beter. Ja. En hoe komt dat, denk je? De juiste mensen om je heen hebben. Ja, de juiste connecties, de juiste mensen ook waarmee je in de studio bent. En de goede energieën. Ja, zeker. Ja, en die is er, dat gaf Royal aan, hè? Ja, die zijn er, ja. Hoe belangrijk is autotune voor jou? Autotune, ja, ik gebruik het bij iedereen wel. Ja? Zeg je, maar bij de ene weer wat minder dan bij de ander. Het is gewoon, als je bijvoorbeeld normaal gesproken alleen rapt en je moet opeens gaan zingen. En je doet dat niet vaak, dan heb je gewoon een beetje autotune nodig. Maar meestal proberen we dat zo min mogelijk te houden. Zodat het allemaal zo zuiver en natuurlijk mogelijk klinkt natuurlijk. Voor diegenen die het niet weten, leg eens uit, wat is autotune? Autotune zorgt eigenlijk ervoor als jij niet in de juiste key zit met je vocal. Tot de autotune eigenlijk de vocal naar die juiste key zet. En tot het eigenlijk gewoon allemaal zuiver in key klinkt. Ja. Gebruikte jij dat ook wel eens, Roy? Nee. Niet? Nee. Zo min mogelijk. We hebben het zeker gebruikt. Zeker. Alleen wat je zegt, zo min mogelijk en het niet eens hoorbaar. Ja. Maar ik denk ook dat de muziek die ik maak te waarschijnlijk en de muziek die nu hip is, dat een stukje autotune meer geaccepteerd is dan de 90s boom bap die ik maak. Zeg. Ja. Even over jou, Roy. Je hebt Enkel. Enkel. Er staat ook op Spotify met een aantal nummers. Ja, waaronder deze Blast. Waar gaat die over? Het is gewoon dat we gezegend zijn dat we met hele mooie, getalenteerde mensen mogen werken. Deze beat is gemaakt door Blanke Roy. De tracks en de albums die erop staan is allemaal geproduceerd door Blanke Roy. En als je uit de hip-hop komt en je weet niet wie Blanke Roy is, dan stop maar. Ga hem checken. Stop maar. You. Flomo Luena 7-1. Hey. We konden nachten samen dansen, maar die tijden zijn vervaar. Nu loop ik hier door straat, het is jouw stem die klaagt. Jade, je hebt te weinig, Jade, je doet gaar. Maar ik was in de stu, aan het rappen voor mijn pa. Nachten waren solo, maar de dagen voelden anders. Nu ben ik weer aan het wachten met je stem en mijn gedachtes. Maar dat wachten heeft geen zin, papa heeft vertrouwen in zijn kind. Hey. Dus ik moet het maken, tranen onder mijn laken. Schatje, dit zijn mijn zaken, met mijn teksten beladen. Met gevoelens en demons, hoorde hitte feelings, tranen om mijn wangen. En dit zijn de reasons waarom ik liever niet alleen ben. Ik iemand
niemand om me heen ken waar ik tegen kan praten. In de armen kan vallen, mijn gevoelens kan stallen. Denk alleen aan getallen, Jane is niks waard. Ik zet mezelf op de kaart. It's gonna be okay, just take my hand. Together we may stay and stand the chance. Ik klop weer aan, ben op zoek naar je raad. Het is al laat, je bent de enige die real met me praat. Ik heb stress, maar Mattie heeft die shit zo geklaard. Wat is het waard als je met iemand de struggles aankaart? Ben aan het zoeken naar mijn schat, voel me net een piraat. Maar deze meid, weet niet of ze van me houdt of me haat of me verlaat. Jij ze bom, fuck je ruggengraat. Echte maat, echte Mattie, dat is mijn kameraad. Pak de camera, klik weer een pik aan gebost. En vel stuur in de stuur, weer een trekje gelost. Zijn het laden en het praten en ik voel me verlost. We spelen spelletjes en runnen shit als Mario Bros. En hij preacht over beach op dezelfde lijn. Je brengt peace, mind, ease, weer rust in mijn brein. Weet je wat, hou die wierietjes maar eventjes bij. Is not needed, get it weeder met een Mattie als jij. We zijn hier, Promotion, Luena, 7-1, eigenlijk NATO. Dit zijn wij. We komen hier met redenen, we gaan de hele scene slopen hier. Silent Impact bij Kletsklank, wat willen we nog meer? All time to shine, come on. Oh, it's gonna be okay, just take my hand. Together we may stay to stand the chance. It's gonna be okay, just take my Together we may stay. Together we may stay and stand the chance. Dit was Silent Impact.